De supermarkt wie altijd in het centrum, maar koe daar net meer uit de voeten. Op het nieuwe plak, dat ik de Wenwijk Middenmeer komt, zit een winkel die 2 keer zo groot is met volle meer parkeerplak. En ik onder de extra boordjes die het staren in verband met de nieuwe sloers verwacht is tocht. De plan hingen we natuurlijk altijd wel. Wij hebben ook zijn toen we van de masterplan en de nieuwe sluis die er kwam en een andere plan die daar die staven ontwikkeld worden. Ja jongen, hier moeten wij gewoon in mooi gaan, want dit is een unieke kans. We zijn als een van de enige supermarkten in Friesland waar de boordzijde van de wal is. Dat is gewoon uniek. Zo'n van de morgen is de nieuwe supermarkt van Staren Iepen. En het is voor een dadelijk zo druk. Voor de eerste klanten is zo'n moderne winkel al even wennen. En vooral ziekjen. Nou, ik zal maar wat eventjes oriënteren met alles dit. Wat vind je ervan? Hoe is het worden? Ja, prachtig. Ja, heel mooi. Het wie ik wel nodig. We hebben een groot aantal jaren hier de plan hier aardig stillijnt. En dat we nou een grote injectie hier krijgen, dat mochten we ik wel hebben. De bouw roemde nedige vertraging op nadat uit een flora- en fauna-onderzoek blikken die dat er een beschermde wetterpiepermoers in het gebied wie. Ja, die muis, dat is mijn vriend ook wel een beetje worden, want ik denk ja, dat muisje heeft er niks aan het kennen. De regels binnen er 1 keer en die hebben volgen en dat is klaar. Ik ben weer 14.